Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Mai Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. He's watching her go. But what a fool believes. He sees the wise man has the power to reason away. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Je bent mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ze jongt al heel lang, ze jouwt ook les trouwens. Heb ik een heel soort succes gewoon, net alleen in Friesland, maar ik vier de boeten. En ik vind het tof dat ze eens een keer oorskout voor haar levensverhaal, het muziekverhaal. In ieder geval van Gina de Wit. Mooi dat je er bent, Gina. Welkom. Dankjewel. Hoe is het? Leuk om er te zijn. Ja. Hoe is het? Ja, wel goed. Ja. Lekker dichtbij ook. Jongt nog een protten? Op het moment is het een beetje rustig. Ja. Ik heb een beetje een overspannen soort van periode gehad. En toen kwam COVID kwam er ook nog overheen. Dus ja, ik zat in een soort retraite, noem ik het maar. Ja. Dus even rustig aan. En nou, in de laatste tijd begint het weer wat te stromen. Hè? Dat heeft iedere muzikant, denk ik. Dat je op een gegeven moment, het bloed gaat waar het niet, snap je wel? Je hebt vaak met wat pieken en dalen. Ja. Dus ja, maar daar heb ik ook alle vertrouwen in dat dat gewoon allemaal wel weer goed komt. COVID misschien wel een hele mooie periode om even over bij te komen vanuit dat Sayer. Ook wel. Omdat, ik kon niks eigenlijk. Hè? Gewoon mensen durfden niet in de buurt te komen. En qua ergens naartoe gaan, hè, dat was ook allemaal heel moeilijk. En dus ja, het werd een beetje stil in de wereld. Maar ook in mij. Maar daardoor merkte ik wel dat ik dat vond ik wel een voordeel. Ik werd wat rustiger van binnen. En ik had zoiets van, dat is er ook nog. En dat is er ook nog. En dat is er ook nog. En dus ik ging met dingen bezig die ik heel lang niet gedaan had. Of ik zag dingen die ik heel lang niet gezien had. Of misschien wel nooit gezien had. Dus dat had voor mij ook, spiritueel gezien, had het ook een diepere betekenis. Maar het gaat goed met mij dus. Sorry? Het gaat goed met je. Ja, het gaat nu. Ik zit nu in lekker rustig vaarwater. En alles bouwt gewoon weer een beetje op. Gaat weer de goede kant op. Dus ja, ik ben weer een beetje begonnen met zangles. En ik doe wat proeflessen. Dat mensen kunnen komen gratis voor een proefles. En ja, daar krijg ik ook weer energie van, hè, merk ik. En ja, dus dat geeft de burger weer moed. Ja, ik vind het super tof dat je er bent. We gaan ik een beetje over die carrière praten natuurlijk. Want nevens mij begonnen dat ik al in het jongen. Had ik nog even gitaar spelen nevens mij, of niet? Ja, dat klopt. Daar ben ik eigenlijk mee begonnen. Dat was mijn eerste... Wie dat het allereerste? Ja, dat was het allereerste instrument. En dat is eigenlijk een heel triest verhaal. Maar toen was ik een jaar of 10. En toen kreeg ik een oude gitaar, tenminste in mijn beleving, van een oom van mij. En, want die had gemerkt zo van, ze is wel muzikaal en ze wil wel wat doen. Dus ik kreeg een hele mooie Spaanse gitaar, maar daar stond een vlinder op. En dat vond ik niet, zoals ze dat tegenwoordig zouden zeggen, cool. Geen vlinder op die gitaar. Toen heb ik schuurpapier gepakt en toen heb ik stiekem op zolder die vlinder eraf geschuurd. Vreselijk natuurlijk. Maar toen had ik zoiets van, nu is hij gewoon kaal. En nu is hij helemaal van mij. En nu kan ik erop spelen. Ja.
Hast je hem nog? Die heb ik niet meer. Maar ongeveer 4 jaar daarna, denk ik, zo rond mijn 14e, 15e... zei mijn vader zo van, nou, nu gaan we een andere nieuwe gitaar halen. Ja, en dat was het helemaal. We liepen die muziekzaak binnen en een hele mooie Alhambra. En die heb ik dus nog steeds. Ja, daar ben ik ook heel zuinig op. En ja, een mooie Spaanse gitaar. Dus zo is het eigenlijk begonnen. Ja. Maar uiteindelijk, we kennen die als jongeres. Ja. Hoe kwam die oerstap, zeg maar? Nou, ik was al aan het zingen hoor. Dus terwijl ik gitaar speelde, dan ging ik altijd in de badkamer bij mijn ouders. En dat klonk zo mooi. En, dus daar ging ik dan zingen. En dan had ik zo'n hele oude cassette recorder. Dan had je zo'n hoe heet zo'n ding, zo'n knop. En dan kon je rewind, play, forward en record. Een rood dingetje. Nou, en daar nam ik dan mee op. En, dus ik was toen eigenlijk al aan het zingen. Want dat begon ook zo, rond mijn 10e. En omdat ik mezelf wilde begeleiden, had ik zoiets van, ja, dan is de gitaar is wel leuk. Dus zodoende kwam die gitaar dus in beeld. En zo is het eigenlijk gekomen. Op een gegeven moment hoorde ik op de radio een liedje van Wilma. Een klomp met een zeiltje. En toen had ik dat gehoord. En nou, volgens mij werd mijn moeder helemaal gek ervan. Maar die heb ik grijs gedraaid. Op een pick-up met batterijen erin. Dat had je in die tijd. En die heb ik grijs gedraaid. Een klomp met een zeiltje. Nou, en toen had ik zoiets van, ja, ik wil zongen. Dus ja, zo is het eigenlijk begonnen. Dus toen had ik die gitaar en ik zong dan en ik hoorde liedjes en dan ging ik luisteren. Zo van, nou, wat voor akkoorden zijn dat? En dan ging ik dat naspelen en zingen en opnemen, ja. En wanneer had je de stap nam om naar Boetenshoes te spelen? Hè? Had je lesnaam? Nou, dat begon eigenlijk op de basisschool al. Dus op een gegeven moment had ik dus met name die eerste gitaar, die ik net noemde. En die nam ik dan mee naar school. Of ik vroeg eerst aan de meester zo van, nou, mag ik hier zingen en spelen? Ja, prima, zei hij. Dus die gitaar die ging mee en ik was getrouwd met dat ding. En dat vond ik geweldig. En dan, ik weet bij God niet meer wat ik toen zong. Geen idee. Maar iedereen vond het wel leuk. En ja, en dat heeft zich eigenlijk voortgezet, het woord zegt het al, op het voortgezette onderwijs. Ondertussen was ik ook begonnen met de piano. Zo rond mijn 17e. En die ben ik nog steeds dankbaar. Mijn tante Laura, die woonde op een flat. En tante Laura was de enige in de familie die een piano had. Dus als mijn moeder zei, we gaan naar tante Laura, wil jij mee? Dan zei ik, yeah! Want mijn moeder ging dan met tante Laura in de kamer gezellig kletsen. Maar ik verdween in het kamertje waar de piano stond. En dan een beetje, zo is het begonnen, een beetje pielen, een beetje akkoordjes zoeken. En toen zei mijn moeder op een gegeven moment van, nu wordt het tijd voor een piano thuis. Dus toen heb ik mijn moeder die begon ook met les. Nou, zodoende ben ik piano gaan spelen. Dus ik speelde toen gitaar en piano. En even kijken. Toen kwam ik op de middelbare school. Welke school die is het? Rijksscholengemeenschap in Steenwijk. Ja. School vond ik dus niks aan. Ze zagen me eerder te weinig dan... goed, in ieder geval. Er was af en toe een leraar die zei van... Gina, je moet af en toe even je hoofd laten zien, want anders dan ga je niet over. Ik zat alleen maar wat naar buiten te staren. En, ja. Maar goed, ik zat dus ook in de schoolband. Dus dat waren, even kijken... Mark de Reus, die speelde dan ook gitaar. Joop Bollen, die speelde dwarsfluit. Nou, en ik was toen 13 en dus wij waren een triootje. En ik speelde dan ook gitaar en dan speelden we van die, een beetje van die folkachtige, tokkelachtige nummers.
En ja, dus daar begon het eigenlijk mee. Dat ik dus op een gegeven moment vanuit die schoolband ontstond op een gegeven moment, nou niet vanuit dat trio, maar op een gegeven moment werd ik gevraagd om in een bandje te gaan zingen. En dat was zo rond mijn 15e, schat ik. De SB-band. De SB-band. Schaadt het niet, dan baat het niet. Dat hadden ze omgedraaid. Ja, geweldig. Ja, wel origineel inderdaad. Heel origineel. Ja. Ja. Prachtig verhaal. Maar dat is een beetje de basis eigenlijk worden van die hele muziekcarrière dus. Ja, dat klopt. Dat was de basis. Want ik zat in dat bandje. En op een gegeven moment ging ik van school. En ja, mijn ouders zeiden van, je moet wel een baan zoeken. Hè? Want ja, de muziek, daar kon ik natuurlijk niet van leven. Dus dan heb ik een half jaar of zo bij een oliehandel was ik manager van alles. Telefoon opnemen, stofzuigen, strijken, dan weet ik veel wat ik daar allemaal moest doen. Maar op een gegeven moment, ik luisterde altijd naar de radio. Ja, internet had je niet, hè? Dat was helemaal niks eigenlijk. Nou, heel veel, maar geen internet. Dus op een gegeven moment hoorde ik op de radio dat er een zangeres gezocht werd. Voor de band White Honey. En ik denk van, daar heb ik wel eens van gehoord. Dus ik heb ze ook wel eens gehoord. Dus, nou, dat was eigenlijk de stap richting dat het een beetje serieus begon te worden. Ja, want toen was de opvolgster van Hanneke Kappen, Ja. hè, die daar eerste zangeres wie. Ja. En die stopte ermee, vrij plotseling ook. En toen kwam ze toe in beeld. En dat is voor jou wel een opstap west naar het meer professionele dus. Dat hele verhaal rondom White Honey. Ja, dat was omdat daar kon ik ook van leven. En wij traden 3, soms wel 4 keer per week op. Volgens mij soms wel 5 keer per week. Maar ja, dat was. En White Honey had net een LP uitgebracht. En ja, zij baalde natuurlijk ook heel erg dat Hanneke precies op dat moment naar de radio was gegaan. Want daar ging ze naartoe. Maar dat ging heel goed met die LP. En ja, ik vond het ook best wel pittig om iemand te vervangen die toch eigenlijk best wel goed zong ook. En, maar het ging wel goed. En dus ja, daar kon ik inderdaad van leven. Dus ik kon mijn huur betalen en mijn lelijk eendje had ik in die tijd. Met een open dak. Ja, geweldig. Moest de auditie doen trouwens voor White Honey? Ja. Ja, er hebben honderden hebben er auditie gedaan. Of zich in ieder geval aangemeld. En en toen zei de bassist toen ik daar was al hoor, sounds promising. Ik denk, Dat is positief. Dat is positief. Ja. En ik had iemand meegenomen, want ik durfde er helemaal niet alleen naartoe, joh. Ik vond het doodeng. Maar ik had al die nummers van die LP, ik geloof binnen 2 weken, gewoon allemaal uit mijn hoofd geleerd. Dus ik had geen tekst bij me, helemaal niks. Dus ja, ik ging achter die microfoon staan en zij gingen spelen. En ja, ga eens op die lolly. Nou, en toen op een gegeven moment gingen ze even met elkaar babbelen. En toen was het zo van, nou, je bent aangenomen. Ik zei, huh? Ja, dus dat... En de rest was een beetje history. Daar gaan we straks op praten. We beginnen naar de muziek. Daar we iepen mij de Doobie Brothers. What a Fool Believes. Michael McDonald. Yes. Wat een stem, hè? Ongelooflijk. Ik vind... Zaak karakteristiek van die periode, denk ik. Ja, ook wel. Ook wel. En ik vind dat hij heeft... Ja, wat heeft hij in zijn stem? Toen ik hem voor het eerst hoorde, had ik zoiets... Dit is een donkere man. Dat kun je soms hebben, hè? Ook bij vrouwen. Maar dit is een donkere man. En toen kwam ik er dus achter dat hij blank was. Maar dat was voor mij wel een reden om het te beseffen zo van... Goh, er zit zoveel soul in die stem. En en dat raakte mij. En ja, mooi nummer. Ja, en we gaan terug naar de volgende. Ik al was een bekende nummer. Stevie Wonder. Ja, I Wish. I wish. Waarom dit nummer? Waarom dit nummer? Het swingt als het tierenlier. En ik weet niet, er is iets met die baspartij. Dat spreekt me zo aan.
Ja, gewoon een heerlijk nummer. Het is ook niet te ingewikkeld. Maar het is, ja, mooie tekst. En ja, ik vind dat een van de mooiere nummers van Stevie. Een van de grote hits en klassiekers. Ze maken me wel neer, maar trouwens I Wish van Stevie Wonder. Stie op het, en ik neem het altijd maar even het horrorlistje van mijn gast. Dat is geen oordeel in dit geval over de smaak van mijn gast. Maar het gaat meer om, als je een muziekliefhebber vrees om 5 platen nu te zieken, dan krijg je meestal een redelijk pittige reactie van, goh, mij ik 15 wijzen. Maar goed, daar komen we net om taak. Ik vind het wel heel erg leuk om dit te jaren. Gina de Wit, jongeres, ooit opgegroeid in Steenwijk, maar in Vledder. De gemeente Vledder ligt ook binnen. Ja. Mooie streek trouwens. Dat is prachtig daar. Het is echt mooi, een beetje glooiend en heel veel groen. En ja, Drenthe, hè, dat is gewoon een hele mooie provincie. Ooit toen waren om erom te gaan? Om daar te wijnen, om daar te vestigen? Want die ouders wijnen daar nog? Ja, nou, daar heb ik wel eens over nagedacht. Omdat het gewoon qua omgeving, natuur, is het gewoon prachtig. En er staan van die hele leuke, mooie kleine boerderijtjes, weet je wel, vrijstaand. Dus mocht ik ooit nog eens een hit scoren, dan wil ik wel in zo'n schattig boerderijtje daar wonen. Ja. Het is daar echt mooi en lekker rustig. En ja, dus dat spreekt me wel aan. Ja, want uiteindelijk van Steenwijk, volgens mij, net mij is toen nog een opleiding gewoon in Rotterdam, conservatorium. Ja. Dat was dan gewoon pro linken met Grange natuurlijk, want daar heeft hij in de muziek zitten. Ja, ik ben eigenlijk vanuit Steenwijk dan, heb ik 5 jaar in Groningen gewoond. En daarna ben ik weer teruggekeerd naar Leeuwarden. Of teruggekeerd, daar had ik nooit gewoond, maar toen ben ik dus naar Leeuwarden verhuisd. En, Waarom eigenlijk? nou, omdat ik daar was ook een band, een top 40/top 100 band. En dus ja, ik woonde dichterbij, dat was eigenlijk de enige reden. Dus en hier woon ik nu inmiddels ook alweer, 35 jaar. Is die stadje wel een beetje jullie oud? Jawel. Ik vind Leeuwarden heeft wel iets knus. Maar als ik heel eerlijk ben, dan ga ik nu even vreemd. Maar qua uitgaan en wat er op muziekgebied allemaal te beleven is, vind ik Groningen leuker. Ja, ook in die tijd. Hè, er was geen café waar geen muziek was. Het was continu live muziek. Dus ja, dat vond ik wel leuk. Ja. Hè, en nu heb je dan wel, nu heb je scooters bijvoorbeeld. En ja, daar speelt ook vaak een bandje. Maar verder is er wat dat betreft niet zoveel. Ik vind het wel een beetje jammer. Ja, ik kan me heel goed voorstellen. Toch een beetje waarom in de tijd. Want White Honey, wie de band was mij optreden haast, een beetje die trobbraak eigenlijk. Ja. Maar ik lees ik nou, er wordt dus toen nog wel, misschien net heel vaak, maar een aantal keer in het voorprogramma, of nee, als backing vocals bij de Gruppo Sportivo en Herman Brood spelen haast. Ja, het was zo dat zeg maar, de mensen die bij Brood werkten, of de manager in ieder geval, die kenden zeg maar White Honey, hè? Die waren met elkaar, die waren gewoon bevriend. En dus er ging 1 achtergrondzangeres weg bij Brood. Dus toen ben ik daarvoor gevraagd. En ik heb langer met de achtergrondzangeres de nummers ingestudeerd dan dat ik met Herman gespeeld heb. Ik moest het hele repertoire, moest ik natuurlijk instuderen. Dus ik heb 2 of 3, hooguit 3 keer met Herman opgetreden. Maar Hoe was... Wat herinnert hij daar nog van? Hard. Ja, hard. Echt. White Honey was al hard. Maar op de bühne dan, hè? Ja. Maar bij Herman, die monitoren die wij dan hadden. Is die een echt snoei hut hoor? Wow, ik werd echt, ze kunnen mij niet zomaar omblazen, maar ik had zoiets van, wow. Wat gebeurt hier? Ja, en toen had je natuurlijk nog geen in-ear of wat dan ook maar. Dus ik had zoiets van, wil ik dit eigenlijk wel doen? Ja, en
Dus vandaar dat ik eigenlijk ook heel snel daarmee gestopt ben. Daarnaast was het ook eigenlijk niet helemaal mijn ding hoor, om zeg maar in een achtergrondkoortje te staan. Alle respect voor iedereen die dat Ja, wel maar doet. du was never op een vakroom, zeg maar. Ja, ik was in die tijd ook, had ik toch wel. Ik was best wel ambitieus eigenlijk. Dus, maar wel leuk om meegemaakt te hebben. En Groepo die zat in Den Haag. Dus dat was een beetje, qua afstand ging dat niet zo goed. En ik woonde toen dus nog in Groningen. Dus ik had zoiets van, Maar goed, het was ook een beetje gerommel binnen dat bandje. En dus dat was ook. Eigenlijk kwam dat niet verder dan repeteren en ik geloof 1 optreden. Maar goed, als mensen mij vragen, wat heb je allemaal gedaan? Dan heb ik zoiets van, gooi ik dat ook Ik gooi het er bij. nog even bij. Ja. Ja, Nou, het kan soms van je, hoe het helemaal net vaak te wijzen, maar voor de ervaring wel heel belangrijk wezen. Dat je kan weten, dit word ik wel, dit word ik net. Nou, precies. En dat kan ik heel grote impact op iemand in leven halen. Is bij wie spreek maar iemand optreden. Hè? Ja, Maar- zeker weten. Ja, want met Herman heb ik ook maar 1 keertje gesproken. Die, van de kleedkamer naar de bühne. En Herman was al niet zo spraakzaam, dus reken maar uit. Ja. Maar dat klopt wat jij zegt. Heel veel van geleerd. En inderdaad, op een gegeven moment op een punt komen zo van, dit wil ik in ieder geval niet. Wat wordt de zwol? Want later had mij die onder oren de Soundmix Show, die has won. Ja. Er was 3 of jou ook mij die op het Nationaal Songfestival. Ja. Die was echt de eerste die ik mijn Friestalig nummer. Ja, yeah. Mij die, dus had zelfs het NOS-journaal nog heel lees ik. Ja, Maar ja. wie dat het resultaat van een ambitie of is dat specifiek in de Holland? Bijvoorbeeld om die beide dingen mee te doen. Hoe je dat ging? Nou, die Soundmix Show. Die Soundmix Show was zoiets van dat kwam echt wel vanuit mezelf. In die tijd had je ook, je had niet The Voice en wat je dan allemaal nu hebt, The Voice dan nu even niet. Maar in die tijd had je één zo'n jacht was het eigenlijk, talentenshow. Ja, en dat was de Soundmix Show. En daar bleven mensen voor thuis. En dan weet ik hoeveel mensen keken daar ook naar. Ja, er zijn ook nog net volle televisienetten. Dus er zit gauw 3 of 4 miljoen mensen voor. Hè? Dat ook, Ja. ja. En dus daar had ik mij voor opgegeven. En toen ben ik uitgenodigd. En toen, Maar ik had wel zoiets van, dan wil ik wel een nummer doen wat me raakt en waar ik helemaal achter sta. En dat was dus Desperado van de Eagles. En dat vind ik ook een hele mooie uitvoering. Maar toen vond ik op een gegeven moment een hele mooie uitvoering met piano. En ik denk, die zou ik graag willen doen. En dus dat was dan de Soundmix Show. En hartstikke leuk. En en even kijken wat betreft het Songfestival. Ja, nou, dat dan nog even zo. Want Ja. had dat die muzikale leven heel erg op een kop zet vervolgens, of net? Jawel, want via de Soundmix Show, toen ik meedeed, liep Hans Vermeulen, die liep daar ook rond. En die wilde graag met mij een plaat opnemen. Dus dat was eigenlijk mijn eerste echte single, zeg maar. Dus toen ben ik met Hans de studio ingegaan. En toen heb ik een platencontract getekend bij EMI. Dus dat... Grote jongen. dat is geen kleintje inderdaad. Wie is op dat moment managers, mensen die helpen of een familie lid die een beetje assisteren? Want als die is er al in voor, want doe je toch vanuit het noorden, stapte niet eens Hilversum, Ronestad en de showbizwereld in. Hè? Ja, zeker. Of wie is het via White Honey al aardig ervaren worden? Nou, ik had wat inmiddels dus mijn ex is, die deed ook mijn management. En daar was hij ook wel goed in. Dus die regelde af en toe natuurlijk ook wel dingen. En, Maar die hebben ook goed op die post, zeg maar. Want Ja, er wij wordt gingen- vaak leeft, hè? En de meesten krijgen dollartekens in hun eigen. Ja, dat klopt. En dat was ook bij de Soundmix Show zo.
Ze willen dan graag dat je dingen ondertekent. En ja, De beroemde contracten en... ja, daar ben ik inderdaad wel een beetje voor beschermd. Ja, daar ben ik ook wel blij om. Wat voor status hier op dat staat? Wist echt een bekende Nederlander? Ja, wat is een bekende Nederlander? Als ik de Appie inliep, vlak bij mijn huis. Ja, dat voel je, dat mensen gaan naar je kijken. En of ze vragen iets, of ze zeggen, was goed hoor. Of ja, en dan ik weet niet zo goed hoe daarmee om te gaan. Nee, Nog vond steeds het niet. leuk? Ik vond het wel heel leuk, ja. Ja, en het gekke is dat ik kom nog wel eens iemand tegen. En die zegt van, jij hebt toen destijds toch meegedaan met de Soundmix Show. Want je had een witte jurk aan. Kun je nagaan, dat is 1986. En dan ben ik helemaal verbaasd zo van, dat je dat nog weet. Dus dat, ja, heeft wel een... Heb jij voor mij nog een glaasje water? Ik ga je aan de wet we gaan even muziek draaien. Ja. Maar wat ik me nog even afvraag, leefde dus toen een soort glamour en glitter artiestenleven? Want de komt vrij nuchter hoor en mooi in balans. En ach, dat weer toen. En, maar wie het toen 100% volle bak en de gevierde artiest of net? Of is dat te beskierend voor? Ja, goede vraag. Nou, ik was eigenlijk best ook wel verlegen en onzeker. Maar voor mij Dus de nodige ambitie, hè? Ja, dat wel. Maar ik was niet iemand zeg maar van het ellebogenwerk of zo van, daar loopt de fotograaf, ik wil op Nou de precies, foto. ten koste van alles, maar toch geen wel. Ja, nee, dat had ik niet. Ik had wel zoiets van, ik wil wel trouw blijven aan mijn eigen dingen. Hè? Of zoals met eigen nummers bijvoorbeeld. Hè, dat ik zoiets had van, nou, daar wil ik wel graag bij zijn. Zodat het in ieder geval dicht bij me blijft ook. Dus daar was ik wel, daar kwam ik wel voorop, zeg maar. Toen wie het al gebeurd met gitaarspelen en het pianospelen of net? Nee, zeker Daar best dan wel lang met trok hier. Ja, piano sowieso, omdat de meeste nummers die ik geschreven heb, die kwamen voort uit, gewoon gaan zitten en dan kwam er wel iets, of niet, maar even een slokje water, een droge moed. En toen is de gitaar een beetje naar de achtergrond gegaan. Dus de piano heeft gewoon, mijn voorkeur. Het is gewoon, hoe leg je dat uit? Het is gewoon, je ziet ook meteen hoe en wat. Op de gitaar ook wel, maar moet je toch altijd een beetje zo kijken. Lever piano. Ik heb meer overzicht en ik kan er meer gevoel inleggen. Zeker bij ballads. Dat gewoon zo, dat ene toontje en zo. En ja. Het is morgen geen toeval dat we nou een nummer draaien kennen van Sarah Bareilles. She Used to Be Mine. Komt van een musical en we gaan een live opname keersen die is toch heel mooi vindt. Prachtig. Dat had ze die bij Graham Norton, de BBC talkshow host in zijn programma overigens. Dit vindt dus gewoon mooi. Een zangeres aan de piano. Keel dus, mee horen we. Ja, ik heb daar sowieso respect voor. Dat had ik destijds ook met, nu ben ik even haar naam kwijt. Tori Amos bijvoorbeeld. Ja, dat vond ik echt van die powervrouwen. Tenminste, achter een piano, Margriet Eshuis natuurlijk. En Lady Gaga. Dus vrouwen achter een vleugel, piano, gitaar, maakt niet uit, drumstijl, Sheila E. Ja, dat vind ik geweldig. Dat vind ik echt, heb ik echt waardering voor. Ja. She is gone, but she used to be mine. And it's not what I asked for. If I'm honest, I know I would give it all back for a chance to start over and rewrite an ending or two. Sarah Bareilles, She Used to Be Mine. Live opname van de Graham Norton.
Show van de BBC. Ik spreek het altijd maar een beetje kakkerig Brits uit. Misschien kom ik een beetje in de buurt van hoe die mensen daar praten. Gina de Wit, mooi is de best. Een favoriet noemer van die. Dus is het echt dan begint te zweven, hè? Dit. Ja, ik vind dit zo mooi. En vooral live. Hè, je ziet dan ook de gezichtsuitdrukkingen bij. En het is echt. Ik vind het echter. Hè? Want ik hoorde net ook weer, dan is er een dingetje wat niet helemaal zuiver is. Maar dat is niet erg. Omdat het gevoel overheerst. En dan is dat helemaal niet erg. Nee. Dus ik vind dit, hier word ik echt week van. Ja. We hadden een beetje over de songcarrière, maar net 40 om toch even te benoemen, dat doe ik de songskruwer best, hè? Ja, dat ben ik ook nog. Ja. Had dat een protodien of binnen het spaarzame vestjeswest? Hoe mag dat inschatten? Nou, ik heb eigenlijk, zo rond mijn 18e schreef ik al. En dat was ik een beetje vergeten, want het is wat op de achtergrond geraakt. Maar toen nam ik ook al dingetjes op. Hè? Dus ik schreef een tekst en dan een gitaartje erbij. En dan opnemen. Ja, want hoe had je uiteindelijk voor oren boskreun? Ja, ik heb, even kijken. Rutje Kot heeft een nummer van mij opgenomen. Tederheid heet dat. En daar ben ik eigenlijk best wel trots op. Ja. Maar in totaal een hele protonummers kreun? Of lees er nog een hele protonummers uit plank? Nee, het is niet zo dat ik heel veel nummers heb geschreven. Haast soms in het componisten echt ladingen nummers kreuwen. Ja. Als ze dan de kost op roemen, dat er roegelen er samen met 30, 40 nummers in, maar dat is bij die net zo. Nee, dat is bij mij niet zo. Ik heb wel heel veel onuitgewerkte dingen. Sommige muzikanten doen dat. Hè. Dan hebben ze zoiets van, want ik heb dan nu mijn telefoon. Vroeger ging dat met een Walkman. Hè. De Walkman op een record, op het keyboard. En gewoon, dan schoot me iets te binnen en dan gewoon opnemen. En dat doe ik nu dan ook wel, maar dan met mijn telefoon. En dat is dan een ideetje of dan hoor ik een woord en denk ik, wow, dat woord heeft een hele mooie lading. Daar zou ik wel iets moois, een mooi nummer van kunnen maken. Of in ieder geval een refrein. En nummers beginnen bij mij heel vaak met een refrein. Dan wordt het bijvoorbeeld niks. En dan denk ik van laat maar. Dus dat zijn dan zeg maar de nummers die bij mij in de kast komen te liggen, zeg maar. Of op de plank. En waar ik dan eigenlijk niets mee doe. Maar ik heb ook best wel nummers gemaakt. Nou, veel. Ja, wat is veel? Het loopt niet in de honderden in ieder geval. Maar redelijk wat nummers. En daarvan zijn dan een aantal zeg maar opgenomen door andere artiesten, zangeressen. Ja, want er is natuurlijk behoorlijk wat singles en een album op die nummer. Ja. Hoeveel daarvan weer een eigen nummers? Van de 12 geloof ik, volgens mij 9. 9 waren van mezelf. En 2 waren van Amerikanen. En daar heb ik een Nederlandse tekst op geschreven. Dus die is dan wel van mij, maar de muziek niet. Nee. Ja. Ik kan me voorstellen dat dubbel magisch is. Hè? Er was al de studio in, en neemt een plaat op. Ja. Wat het grootste deel van de nummers ook nog van die zelf is. Ja, dat is heel speciaal. Want ik zat dan in de Wisseloord studio's. Nou, daar was ik natuurlijk nog nooit geweest. Alhoewel, nee, volgens mij Wisseloord nog niet. En dan zit je dan met Roy Beltman, die helaas niet meer leeft. Maar die man die was zo muzikaal ook. En die begreep ook wat ik bedoelde eigenlijk. En over het algemeen zijn de arrangementen van die nummers dus ook mooi overeind gebleven. Want daar was ik een beetje bang voor. Want ik liep op een gegeven moment, want ik moest dan naar Hilversum op en neer. En op een gegeven moment liep ik de studio in en toen hadden ze ergens een drummetje onder gezet waarvan ik zoiets had van laat dit alsjeblieft een beetje klein
Hij houdt het een beetje klein en alleen met piano. Dus, nou ja, toen heb ik wel gezegd zo van ja, ik vind het eigenlijk vind ik het zo niet zo mooi. Ik kan me hier niet zo in vinden. Maar goed, toen werd er gezegd van ja, nou ja, het is eigenlijk al klaar, die hele basis. Dus toen baalde ik eigenlijk een beetje dat ik die ene dag net even niet erbij was. Maar de rest van het hele proces, want er waren ook nummers bij waar het Metropoolorkest ook bij was. En dat waren dan die Songfestivalnummers. Dus dan kijk je zo door dat raampje heen en dan zit daar het voltallige Metropoolorkest. Ik denk, oké. Oeps. Ups. Ja. En dat weer van het nummer, hier is het begin? Nee, want hier is het begin, dat was dus later. Maar dit was dus voor mijn album, Dit is wat ik ben. Ja. En nou ja, goed, en op een gegeven moment hoorde ik dat orkest het speelde een nummer, echt een fractie, ietsje te snel. En toen zei ik tegen Roy, ik zei van nou, mag ik daar wel wat van zeggen? Ja, natuurlijk, zei Roy, ga er naartoe. En toen was Dick Bakker, die stond er toen nog voor. Hij leeft ook niet meer. Maar, en dus ik die dubbele deur door. En nou, ik kwam naar binnen en Dick zei, nou, hoe wil je het hebben? Ik zei, ik heb niet op de metronoom gekeken, maar hij moet ietsje langzamer of sneller. Ik weet niet meer precies. En toen deed ik een beetje voor. En zei, nou, volgens mij weet ik wel wat je bedoelt. En ja, toen was het klaar. En toen zei hij tegen mij, blijf maar staan hoor. Want volgens mij wilde jij de blazers ook harder. Ik stond daar. Zo naast die, hoe heet zo'n ding, een sokkel of zo. Waar de dirigent op staat. Dus ik zei, dit is goed. Ja, doe maar wat harder. En met die violen ook. En die drum, dat mag ook wel wat meer bam op die snare. En, ja, dus ik ging helemaal blij, ging ik weer terug. Die controlekamer binnen. En ja, dat is zo mooi. Dan, ja, prachtig gewoon. Dat je dat mag meemaken, gewoon. Ja, als 1,60 meter uit Vledder, zou ik maar zeggen. Als jong talent. Ja, prachtig toch? Ja. Hoe je dat opbouwen kunnen. Nou ja, Derus Prutsen, jonge talenten. Er komt mij een zanger, Mats Langer, hoor. Een live-opname in dit geval. Opname in Amsterdam. En het nummer Last Flower. Waarom hem en waarom dit noemen? Ja, nou, eigenlijk kwam mijn dochter met hem, want ik kende hem helemaal niet. En er zijn ook heel veel mensen die hem niet kennen. Of die hem ook niet kennen, bedoel ik. En toen liet zij mij iets horen van hem. En zei, mama, ik heb een zanger ontdekt, gewoon met een gitaartje. Komt uit Denemarken. En dat moet je even horen. Dus dat heb ik toen beluisterd. Nou, toen was ik verkocht. Ja. En waarom dit nummer? Ja, hij heeft natuurlijk heel veel mooie nummers. Maar waar ik heel erg van houd, is van dynamiek. Dus bijvoorbeeld betreffende zang, dat iemand lekker kan uitpakken, maar ook weer het terug kan brengen naar het kleine. En ja, dus vandaar deze artiest en dit nummer, dat het gewoon een hele mooie tekst is. The night so fall asleep. This is the way I'm losing my mind, running away, leaving everything behind. 'Cause this is goodbye, this is goodbye. But I'll take you with me, you'll always be with me. Flowers will die, flowers will die, but I'll take you with me. You'll always be with me. Ja, prachtig. Mooi keel. Live ook nog. Last Flower van Mats Langer. Geweldige zanger. Er komt mijn gast, Stuart, Gina de Wit, mijn oren. Favoriet nummer. Dankzij haar dochter ook. Die dankzij mijn dit dochter. een beetje ontdekt had. Ja. Nou, we beginnen een beetje met hinkstapsprong door die muzikale leven heen. En wat mij opvoelt is... daar heb ik een beetje naar taak van op een gegeven moment via White Honey komt in die business te lonen. Ja.
Soundmix Show, dat winst. Ja. Dus alle signs staan op green. Komt een album uit. Dit is wie ik ben. Had succes. Dat was vregen van het... Oh, dit is wat ik ben. Ja. Ja. Nee, sorry. Ja. Dit is wat ik ben. Ja. En op een gegeven moment dan dus het fjouwke bij ons Nationaal Songfestival. Ja. Nou, dat bent toch wel de hoogtijdagen, liep het mij. Denk ik. Ja. Hoe zoals er zelf nee? Zo van wat heb ik eigenlijk een ophef gemaakt over een liedje van 3 minuten. Want je was gewoon echt maanden bezig, hè? Om 3 minuten live te gaan, zeg maar. Ja. Niet alles was live, het meeste was live. Maar ja, zo van... Ja, daar heb ik wel wat van geleerd. Zo van... het is natuurlijk leuk om ergens naartoe te werken, maar houd ook goed in de gaten op wat voor manier. En dus daarna had ik ook zoiets van, nou, ik wil best dat en dat doen, lijkt me hartstikke leuk. Maar ik wil me er wel relaxed bij voelen, zeg maar. Hè, dus er zit toch een soort van competitieachtige, of het is een competitief gebeuren, zeg maar. En ja, daar moet je wel tegen kunnen. Ja, want dit er een Ja. soort omslag was. Dus denk van, jou me gewoon lekker del in de provincie, plots zijn. En, Nou, ik ga meer lesje aan, dat vind ik leuk. Ik ga naar wat noemers screwen en die red race, die achtbaan, vind ik alleen prima zo. Nou ja, dat heb ik wel vaak gedacht, inderdaad. En ik heb ook wel eens overwogen om te verhuizen. Zo, van, nou, dat scheelt een hoop gereis. Maar ja, dat wilde ik in verband met mijn kinderen niet. Hè, want ja, die wilde ik daar niet naartoe laten gaan, zeg maar. Maar ja, het was een hoop gevlieg en een hoop, ja, wat je net ook zei. Ja, je staat continu op aan eigenlijk, hè. En, maar goed, hartstikke leuk allemaal en heel erg mooi. En ja, ik vind het ook heel leuk, als ik erop terugkijk, ben ik daar ook heel dankbaar voor. Dat ik dat heb mogen meemaken. En want zoals in Ahoy bijvoorbeeld dan, hè, wat jij al eerder noemde, dan met je eigen nummer staan, dat is echt, nou, dat als ik daar weer aan denk, en ik heb het er nog wel eens over met mensen, omdat dat nummer, dat gaat over een engel. En mensen vragen me daar nog wel eens naar. En zo van, ja, maar hoe is dat nou om daar te staan? En dan zei ik, kijk, als ik in een band zong, hè, of ik trad ergens op, of een piano, of op een andere manier, dan had ik ook wel zenuwen, maar niet zoveel zenuwen als daar. Dan was het echt, dan moest je daar in Ahoy zo'n hele hoge trap eerst op. En dan stond ik bovenaan. En dan ging het licht uit en Paul de Leeuw die ging dan mij aankondigen. En toen zeiden ze tegen mij, die minuut die je hebt, neem die om even rustig te worden. Maar ik stond natuurlijk helemaal zo, ja, dat denk je dan, hè? Zo van, nou, dit komt niet goed. Maar het kwam gelukkig goed, ja. En ja, gewoon geweldig om te doen. Ja. Prachtig, ja. 12 Friestalige noemers kwam ik van die zin. Hier is het begin. Dat die alles te krijgen bij het Songfestival natuurlijk. De einde zie je hem, hartstikke nog dingen. Ja, dat heb ik ook nog gedaan, ja. Dat kwam op een gegeven moment nog te loren op een Omroep Friesland CD zelfs. Dus Ja. haast meer Friestalige noemers dingen of ben ze dit? Nou, dit zijn ze eigenlijk wel. Ja, en waarom eigenlijk voor het Fries kiezen op dat moment? Voor de zocht pro in het Nederlands, pro in het Engels, ik wel. Nou, omdat ik vind het eigenlijk het Fries gewoon een hele mooie taal. Ik kom in te jong dus. En ja, ik kan het ook wel een beetje praten, ja, maar en goed verstaan. Maar ja, bij de tweede zin dan loop ik alweer vast. Dus dan denk ik, laat maar. Ik denk als je mij opsluit 2 weken met de Fries, 24 uur met. Maar die was een heel bewuste keuze, blijkbaar. En zeker met het noemer Hier is het begin. Want daar gaat het echt landelijk mee. Songfestival, NOS-journaal weer erbij zelf. Ja, Want dit ja. is opmerkelijk. Ja. Maar wat een enorme stap. Of eerst kwam ze pas letter achter. Zo van, Nou, het liep ook een beetje samen met zeg maar, de wethouder van de cultuur, hè, die hier toen aan het werk was. Die nu commissaris van de Koningin Friesland is. En Brok. ja, Arno Brok. Arno Brok, inderdaad, ja.
Die had nog meer platen van mij dan ik zelf. Dat is echt... Nou, dan ben ik wel fan. Ja, dat is echt een hele leuke lieve man. Maar in ieder geval, ze hadden hem vanuit Hilversum dan benaderd. Zo van, goh, misschien is het leuk als Friesland, hè, als provincie, ook eens een keertje meedoet. Ja. Dus eigenlijk is het op die manier ontstaan. Dus ik had niet zoiets van... Best meer vregen dus. ja, ik ben daar op die manier inderdaad voor gevraagd. Want toen heb ik een paar Friese liedjes geschreven. En toen zei Arno en nog een paar mensen, die zeiden van ja, dit wordt hem. Hier is het begin dat... Want hij toen de tekst zelf ook helemaal kunnen. ja, Ja. tekst en muziek. Ja, ja. En die andere, de Eines Ierpen, daarmee zat ik samen met Hessel van der Wal, die ook niet meer leeft. Ja, sorry, ik zeg dat altijd hoor. Ja, vind ik wel zo netjes. Maar om de tafel gaan zitten en we hebben dat samen een beetje geschreven, zeg maar. Hè? Dus vanuit de tekst van Belinda Muldijk, geloof ik, hebben we dat gemaakt. Ook een prachtig nummer. Maar ik heb vaker gedacht van, nou, ik zou best in het Fries willen zingen of andere dingen maken, omdat het zingt ook heel lekker. Het is echt een zongerige taal. Jongerige taal. Ja, de klinkers komen echt mooi tot z'n recht. Het is echt zo. We schreeuwen hier 2023, dus het begint wel een beetje te komen, in ieder geval met het lesjaar, wat het meest heel graag doen. Hoe zoals naar die eigen zangcarrière of die muziekcarrière, hoe ik het maar nemen maar, of die artiestencarrière, kijk ik nog niet nemen. Was dat nog weer heropstarten? Of zei die tijd had ik wel hoor? Was nog de studio in? Moet er nog singles van die uitkomen? Was weer een album opnemen? Was de plank er weer op? Of zei je nee, dat lesjaar vind ik wel genoeg? Waar was het eerst van die gevoel? Ja, nou dat lesgeven, daar ben ik dan net weer wat mee begonnen. Maar ik vrees dat dat niet mijn einddoel zal zijn. Ik vind het hartstikke leuk om te doen. Prachtig om te doen. Maar wat is die een einddoel? Ja, ik wil toch... ik ben wat tot rust gekomen, hè, zeg maar, in al die tumult, de toestanden. Maar ik wil eigenlijk het liefst sta ik gewoon op de bühne. En in wat voor vorm, of met een piano, of niet met een piano, of met een band. Maar best dus toch hartstikke ambitieus dus. Zeker. Maar ik wil niet heel snel ergens induiken, zeg maar. Ik heb niet voor niks, ik noem het maar een soort van retraiteperiode ingelast. Maar zo van dat ik het dan ook echt achter wil staan en wat minder geleefd wordt. Terwijl het op zich wel meevalt hoor. Ik had altijd wel wat in de melk te brokkelen. Maar weet je wat het gekke is? Dat ik voor corona, want Ed Sheeran bijvoorbeeld is ook zo begonnen, gewoon als troubadour op straat. Want dat heb ik op mijn 18e, 19e heb ik dat ook gedaan. Ging ik naar Parijs. En dan gewoon met de pet rond. Ja, geweldig. Zoals het nou nog dwaan wollen of kinder? Dat zou ik best willen doen. Ja. Want dat is zo puur. En zo, Dus dat is ook wel eens door mijn hoofd te gaan. Zo, nou, pak die gitaar en wegwezen. En dat is echt waar. Toen kwam dus dat corona. En Maar goed, het zijn allemaal van die dingen. Die zijn natuurlijk heel avontuurlijk. Het schrijven wil ik sowieso, dat doe ik ook nog steeds. Maar dat vind ik ook heel leuk om te doen. Is ook weer heel iets anders, hè? Het is een heel ander proces. En, Nog net mijn pensioen dus. nee. Nou, dat kind. Soms nemen meestal een oorstaan van iets. Even, nou, mooie tijd geweest, dankjewel. En ik ging wat oors aan. Maar die muziek, het jongen, het creëren, dat, het begint met te kriebelen in dus. Het begint echt, het kriebelt al. Ja. En het feit dat je wat ouder was, had je geen problemen mee? Of geen les mee? Nou, nee. Ja, ik zing wat minder, weet je wel. Dat moet je wel bijhouden. Dat merk is ik een wel. stem was wel onderhouden. Ja, dat moet je echt bijhouden. Want als ik een week niet zing, of 2 weken, dan zit ik ook bijna tegen het plafond. Dus ik moet wel even mijn oefeningetjes dan doen. En
Het is topsport, zingen. Dus ja, ik weet niet wat ik nog ga doen, maar ik ben nog niet klaar. We zijn nog net van die oor gelukkig, zit Nee. erbij. Ja, En ja. saai is het. Dan draaien we nog in je nummer. We kunnen hem, ik denk net helemaal draaien, maar in ieder geval een stuk ervan. Omdat het ongehoord was toen mooi vindt. En dat geeft het muziekliedje ik hoor. In dit geval is het een combinatie van Beth Hart en Joe Bonamassa. Oh ja. Twee absolute grutheden. Echte muzikanten, maar dan krijg ik bij Ja. ze echte liefhebbers. Ja. Dus in dat opzicht verbaast het mij net heel bot. I'd rather go blind. Ja, eerst maar even. Dit spreekt de jongen, deze muzikanten, jongeres. Ja, Fantastische ja. gitarist. Ook. Sowieso Beth Hart spreekt me sowieso aan. Ze is rauw, hè? Ja, dat is gewoon... Alles wat je maar eruit kunt gooien, dat doet zij. En inderdaad, rauw. Echt. Puur. En ja, gewoon geweldig. En ja, Joe is natuurlijk op gitaar ook een virtuoos. En dit nummer, zoals zij dit nummer zingt, dat is ja... Gewoon geweldig. Ik zie het dan ook gewoon helemaal voor me dat haar man of haar vriend, ja, die staat met iemand anders te praten. En zij zit haar met haar drankje zo van, oh shit, ik wil hem niet kwijt. En ja, en dus dat komt er ook echt wel uit. Ja, prachtig. Beth Hart heeft heel veel mooie nummers. En, maar deze live versie in Amsterdam... ja, daar zit dan net even wat meer... het heeft iets extra's, bedoel ik. Ja, Dank u wel. graag gedaan. When I looked down in the glass that I held to my lips and I saw the reflection of the tears rolling down my face, that's when I knew I loved you and I couldn't do without you, and I'd rather be a blind girl, baby.